ወርቅ ሚሎኒ አስመራ ወርቅ ሚሎኒ አስመራ ወርቅ ሚሎኒ ከዓለቲ ከአመልየ ምስት በሳ ምስት ገበልየ ኣብ ትርባና ኣብቲ ገደልየ ኣሕዋተይ ፋሕፋሒሎ ንዕባክ ክብዮም ይበላዕ ኣለኹ ኣነ ናይ ጥሙኹን ይሰትን ኣለኹ ኣነ ናይ ጥማኩን ይኽደን ኣለኹ ኣነ ናይ ዕረኩን ሓሳባት ናይ ልበይ ግና ናይ መላእኩ ሓሳባት ናይ ልበይ ግና ናይ ሰመንጎ ኣስመራ ወርቅ ሚሎኒ ኣስመራ ወርቅ ሚሎኒ Welkom bij Vrije Geluiden. Vandaag ben ik te gast bij Terry X en zijn vrouw Emma in hun huis in Wormer. En Terry is al heel lang muzikant. Hij heeft een band, The X, al 25 jaar. En dat is niet zomaar een band, dat is een hele bijzondere band. Maar behalve dat hij muzikant is, gitarist, heeft hij ook nog een label waar hij cd's op uitbrengt. Dingen die hij zelf heel erg mooi vindt, waar hij zelf zeer door gepassioneerd is, brengt hij uit. Nou, dit is een voorbeeld van zo'n uitgave. Dat gaat over Chaitu Beraki, zangeres uit Eritrea, die door oorlog en andere omstandigheden gedreven in Nederland terecht is gekomen, in Rotterdam woont. Nou, haar verhaal gaan we vertellen in dit uur. Ik ben heel blij dat Emma, bijvoorbeeld de vrouw van Terry, met Chaitu Beraki mee is gegaan naar Eritrea en daar prachtige opnames heeft gemaakt van haar familie, van haar land en al die andere dingen. En zij gaat spelen. Prachtige muziek. Bepaalde dat bijvoorbeeld ook hoe je met Chaitu Beraki in contact bent gekomen? Ja, in die tijd ontdekten we net die Ethiopisch-Eritrese muziek. Dat kwam toen net. Het was eigenlijk heel onbekend en dat kwam toen net zo boven. Wat is toen? Welk jaar hebben we het over? Nou ja, een jaar of 6 geleden kwam dat zo. Ontdekte ik dat. En toen, dat vond ik geweldig gelijk. Maar het was heel onbekend en je weet er niks van. En dan via dat Eritrese eten en ja, ik leerde zo mensen kennen. Je praat met iedereen. En dan plotseling zei Emmanuel, die was een beetje vriend van ons toen, en die had door dat de ex ook hele rare dingen organiseerde. En die zei, ja, onze beroemde ster van vroeger, die woont in Rotterdam. En kunnen jullie niet eens wat organiseren voor haar? Dan kan ze ook weer eens optreden en zo. En toen leerde ik haar een beetje kennen. En dan kwam je erachter dat die muziek verder nooit uitgebracht was. En door al die oorlog en ellende, ja, dat is een beetje... De oorlog tussen Eritrea en Ethiopië? Ja, en dat stond op het punt om een beetje als zij overlijdt, is het er niet meer, gewoon die muziek. Nou ja, en dan kom je bij haar op bezoek en dan krijg je eten en langzaam zeker leer je er een beetje kennen. En vertrouwt zij mij ook en geeft foto's en vertelt over haar en je spreekt andere mensen. Van het een kwam het ander. En deze cd is daarvan de weerslag, hè? Ja. Met heel veel informatie, prachtige foto's. Ook een verslag van jullie reis door Ethiopië en Eritrea. Ja. Hè? En 2 cd's met muziek die je hier in Wormer in de polder hebt opgenomen, geloof ik. Ja, precies. En we hebben er 4 jaar aan gewerkt. En elke keer leerden ze weer nieuwe liedjes. Of repeteerden ze die oude liedjes. 4 liedjes, 3 liedjes zingen en daar terug. 2 liedjes, 4 liedjes en dan terug. 4 jaar? Ja, precies. Dus je bent vaak op en neer gereden? Heel vaak op en neer gereden. Maar ook heel lekker gereden bij. Alleen dankjewel, die auto komen, slapen boven, koud. Koud? Ja.
Hallo, dit is de camera. Met die en kijk. Beboek en kijk. Goed, luisteren. Open. Ja, ik bedoel, elke keer kwamen er weer 3 nieuwe liedjes. Maar ik wist begon niet waar het zou eindigen of hoe het zou gaan. Of helemaal, ik wist eigenlijk helemaal niks van al die termen en al die titels en al die volken en al die culturen. Dus ik was gewoon helemaal een soort blanco blad en dat vulde zich langzaam in. En dan, ik besefte steeds meer hoe belangrijk zij geweest is. Ik praat ook heel veel met andere Eritreërs en iedereen weet van haar. Ik bedoel, ik spreek in Amerika een taxichauffeur en die zet zijn taxi aan de kant en die barst in snik uit van... Tjaitu, leeft ze nog? Want ze was gewoon verdwenen. En ze heeft ontzettend veel betekend voor het land. Ten eerst al die liefdesliedjes en op de televisie en een soort popster. En later in die hele onafhankelijkheidsstrijd heeft ze vooraan gezongen en mensen geïnspireerd. En voor de vrouwen en de kinderen. En ze is ook gigant. Ja, hou mij liedje. Mensen in Ethiopië ook, iedereen kent haar ook. Houlen. Luisteren, Haitu, houlen. Ja. Ik naar Amerika, maar die Ethiopië, alle meisjes, Gadacho de Sta, allebei die zingen de vroeger. Komen mij zitten voor mij, praten voor mij. Dat is heel beroemd. Ja. Hoe begon het eigenlijk met de muziek? Ik? Ja. Die kraar thuis komt mijn tante koopte 3 kraar. Zelf deze. Staan voor Sudan. En dan komt hij naar Eritrea met 3 kraar. 1 kraar van Atta Abraha, die grote zinger van Eritrea. 1 kraar van Katarina Wal Halima Conti. Die 1 kraar zit thuis. Huis mijn oom. En dan hebben we grote dokter namen Ma'raf. Lang. Ik 8 jaar, Ma'raf 12 jaar. Al-Mash 9 jaar. En dan, ik bracht Ma'raf, kom, geef me deze kraar. Op die koelkast boven, die kast. Ik te geven mij, nee. Dan echt kraar op mijn hand, 11. Maar zelf geleerd? Ja. Emma, jij bent met Tjaitu Beraki meegegaan naar Eritrea. Met een camera gelukkig. Hoe kwam je er überhaupt bij om mee te gaan? We waren toen net al een beetje begonnen met het oefenen. En ze kwam toen... oefenen voor de cd, om die te maken? Ja, we gingen elke keer ophalen in Rotterdam. En dan brachten we daar naar onze oefenruimte. Hier vlakbij in Wormer. En dat hadden we een paar keer gedaan. En toen kwam ter sprake dat ze terug zou gaan. Dat ze van plan was om naar haar familie op te zoeken. Voor de eerste keer? Na 24 jaar. Ja, en ik was sowieso al bezig met het filmen van het oefenen ook. Dus ik dacht, dat is natuurlijk wel een schitterend moment om mee te gaan. Om te kijken hoe het daar gaat. Maar toen wist je zeker dat ze toch een ster is in haar. Ja, ik vond het... Ik had het niet verwacht dat ze er zo meteen al herkende. En je bent naar de plekken gegaan hè, waar zij, die voor haar van belang zijn geweest in haar leven. Ja. Dus de aankomst, wat ben je daarna gaan doen? Ik ben met Haitu ook naar de wijk gegaan waar zij vroeger begonnen is met spelen. En waar ook haar familie vandaan komt, waar ze
geboren. Of nou, dus is ze niet geboren, maar opgegroeid is. En dat is een echte volkswijk. Het lied Abba Shawel is opgedragen aan deze buurt en haar inwoners. Het is een oud lied waar iedere zanger, zoals in de Eritrese orale traditie gebruikelijk is, eigen variaties aan toevoegt. بازاي كمعالكا تبلوني انتا كدقموني سبيت بي عبيدا ورك خدانا عبيدا من انددت تبلت بازاي فري بازاي كمعالكا تبلوني انتا كدقموني سبيت بي عبيدا ورك خدانا عبيدا من انددت تبلت بازاي فري بازاي عباش عبود بانشري تبلعون عباش عبود بانشري دمرين وين ودخي ما عندي مساي ما خبص كده حجي نزيخ بلايلي ولا عندي خذنا هو Abba Shawel kent vele Ndasua's, bierhuizen. Naar men zegt wel meer dan 100. Zonder uithangbord, maar herkenbaar aan de drinkbekertjes langs de stoeprand. Er wordt lokaal gebrouwen bier gedronken en er wordt veel muziek gemaakt. Op 16-jarige leeftijd gaat Chaitu Beraki van school af om met haar krar en haar stem in een Ndasua te gaan werken. بتجزينا استعدتوا نيركم يا تنير ما هي سلاسة كذا ولا عمله عسرت حمشت عسر شنش انتي تسوتي نيركم سوا وا عندكم واحدة أبجول بعسر سنتي مبزي هيدا أنا انا شاين انزت نير أنا نزاهيت وراغي مساقتكم عندكم نيرنا خد سما نزاهيت وراغي سما زارو ولنا نقولهم قدحنا لنا قدحنا الأول زاهيت وراغي خميت مسألة زويت غرار يتوقع نيران تفلتا ده زاهيت وراغي نعم تجمري أقدم هوان عدم مستفتري أبي تجمري أقدم هوان عالم مستفتري Ze is begonnen bij een vrouw die heette Wuba. Die had zo'n Ndasua, zo'n huis voor bier. En
die ontdekte al heel snel dat ze gewoon met die kraar en dat zingen zoveel mensen trok. Ze moest gewoon altijd spelen. حجي متى دسنا ويزروا بهلا وباندرياس حبت قرا مسكال اندرياس كرا حجي بزيد حريت قالوا غزا مسألني ري كرار وكال هاي تبراخ بها كوفل هاي قالي دحا كخيت سراح سلا زلوا هيك و متي دحا كوفل اندحان سان هراي كفكو بدي كمال لغن مسكن زي هذا سالف ماين ماما زعبيتنا مالتي 10 عامات مساجير انت تعالي دحان كونكي هو يمسكنا سي قدام يرينا كندينا بالتلفزيون يرينا بخي شعوا انت تبخي دا اخت مصدلي ام بتدلي هذا مني Hoe ging dat met de mensen die langskwamen? Welke liedjes? Kunt u dat misschien in uw eigen taal beschrijven? In het Tigrinya. In het Tigrinya. Ja. خمسي آخرين دم ik met kraar هو met café hier café Eritrea café nieuw fresh bun name café die ik zitten dan حماسيناي نعمة نعمة حماسيناي نعمة سوى سراي طعم عبيدين بداما عبيدين عبيدين بداما عبيدين سعمنا لمدين كوينو حشوبلي على اليو دايلكني بسلام عبرس ولي باي كوينو حشوبلي على اليو دايلكني بسلام هالف ليتشي دانسن هالف ليتشي درينكن كوفي هالف ليتشي درينكن سوا Zoals bier, hè? سوا بيرا إريتري سوا ميت مايس مشلان تايبلو سلفير هالف درينكن هالف سلابن هالف سبيلن Geld verdienen. En geld verdienen. Huis Hoeva 51. Niet euro. Kersie. أبو بتي ما سمو أبتي سبعي ألم تولو زلخا نعوت سبعي جيرا شكوتو نيرا شكوت شكت نيرا دحار مچم زم دقنا زي أتوم مسكونو
تحامي خيخة السري خمس بلوة مولوقة حزر الأخير السودان السودان كده ولا من السودان ولا نتسنى قال مليتات زي زخد وزم دك نيرا وتنبر نيرا مويتاي لنا أنا بخينا دحر زي رأسات تبيلو تاخستاي وديقاتا نفاري تبهيلو أنا بدي حري أبقى كيدا فرتون صبغني ولا زخدي بلا سنين زبلي بلا تزربا سبدا أبزخ كوين بر رئيا ما لا تننعي حجي سلست ليتي بحنسب حديرنا أبكرتم لحر بحنسب مس حديرنا بلا أنا خيد لكم حجي أخلن خيد توقات إيرلوني سراحي لهن دحر منسو مخسدلكي تبلني زي التلفزيون بزغير بقالي دا أمزقت المزرعة تلفزيون كسدلكي إيه مذكرتها تبلن الله دحن تراي نفسكم دحن كوني أي تعامل يرشوا تأتوم كيدوم تأتوم قليل كوزاني بتسيبك دحر بدي حريقة حانت زمدا مزيعتني أديو بخم أيلانديا تذكرك كنت هايتو لهن وحقا ماما خمزت بالنيرة ماما خمزت بالنيرة تبلك كل جزء بصبغ مبر بخوف أيتل عليك كمان أي لهني بقى حاجة قدامي بذا تلفزيون أبيا أريجا خم أرجان ديرا وخم أبيا أو ترايا درف دريفة هاي درف دريفة ده هايتي كاتش كلن ولا تحنتون نيرا بوليتيكا درس تدرس نيرا يا تدرسين يا بوليتيكا ناي فقر أموري أتقبل نسا أموري خد فوتو حكاية براني أنا أنت فليت أيه ولا تدرفو توسخي وقالت سئل الله U maakte allemaal zelf liedjes in Eritrea. Zelf componeren, zelf tekst schrijven? Ik schrijf met mijn boek, die liedje schrijven. Half, oude, die Abba Shaul Zban Cherhi nieuw. In Eritrea, ik maakte. En het zijn verhaaltjes. Het komt ook uit een orale traditie. Ja, precies. Ja, dat vertelde ze net al een beetje. Dat sommige liedjes hebben de basis gewoon in generaties daarvoor. En dan voegt ze daar zelf weer haar eigen interpretatie aan toe. En dat... Ja, het is heel traditioneel, maar ook heel nieuw. Weet je, het improviseert en het... Ja. Ze geeft ook weer commentaar op de laatste ontwikkelingen in Eritrea. Of de laatste dit. En... Je hebt die kraal zelf gebouwd, hè? Dat vind ik al... Nou ja, ze had nog wel een kraal, maar die was helemaal gammel en... Ja, Terry. Dus ik had een beetje foto's gekeken, maar... En een beetje... Ja, kijk, die kraal. Ook naam Terry. Hij heet ook Terry? Ja. Terry Sensen. Maar heb ik niet verzonnen. Maar hoe heb je hem gemaakt dan? Het ziet er... Nou, maar ik kan wel een beetje hobbywerken, dat vind ik gewoon wel leuk. Ook voor het huis. En een beetje op foto's gekeken en een beetje geprobeerd. En het was in één keer goed. Ja, mooi. Want hoe speel je? Hoe speel je? Met allebei de handen, hè? Ja. Hierboven ritme? Allebei ritme? Ja. En alles met 6 snaren? Ja, ik 6. En de andere 5 spelen. Ja, maar ik krijg van mij, van Atabraha, van Berachat Mengestaab, van Tolde 6. Ja. Van andere 5. Ja. Met oefening 5 of 6. Andere mensen met 5. Maar ik speel 5. Maar deze zelf basis. De bas. Deze zelf bas. Kijk, die mooi, maar die 5 deze. Maar 6 zelf kiezen. Zelf gekozen? Kies.
zonder haar ben ik gaan zoeken naar muzikanten die met haar hebben gespeeld. In de vroegere periode. En ik wilde gewoon de verhalen horen van hun. En dat was een hele zoektocht. Ik ben langs allerlei cafeetjes gegaan om oude mannetjes aan te spreken en te vragen of ze die en die kenden. En via kwam ik steeds aan allemaal namen die mij allemaal niet bekend in de oren klonken. Maar langzamerhand kwam ik erachter wie dat allemaal waren. En dan kwamen er ook foto's tevoorschijn. En toen heb ik een beetje achterhaald met wie in wat voor omstandigheid ze heeft gespeeld. تفول هون عراي عند زيت عند البصمة عند زيت الفول رايا خان عاخاني هذا كان تاتا النفري تاتا درست عراي حدا وان نحنا مسمعت اخر نصاتهم كلنا ከምዚ ኣምሰት ንፍዕት ደራፊት ኣላ ንኸይድ ንርኣያ ተባሂልና ኣብቲ ገዛ ኣቲና ጥቓ ፖሊስ ዘሎ ገዛ እና ስዋ ኣቲና ዳርጋ ኮፍ ኢልና ብዙሕ ሰዓታት ፀኒሕና ኣብኡ ዝኣትዉ ዝነበሩ መብዛሕቶም ሽማግለን መንእሰያትን ሕውስዋስ እዮም ግን እቲ ዝያዳ ንዓ ዝፈትዋ ዝነበረ መንእሰያት እዮም ምክንያቱ ኣብቲ እዋን እቲ ዘመናዊ ደርፊ ብክራር ብዘይ ኦርኬስትራ ዝድረፍ ነበረ ንሳ ሰብ ዝኾነት ይሰሓቡ እዮም ነይሮም ስለዚ እቲ ደርፊ ናታ ይሕብረን ነይሩ ከም ይፈትዎ ዘይነበረሲ ንሳ ንበይና ጓል ኣንስተይቲ እሞ ድማ ብዕድመ ፀብለል ዝበለት ክሳብ ሕጂ ፍቱውቲ እያ ፀሃይቱ ኣነ ዋላ ምሳይ ጓል ማሕበረ ይትኾን እምበር እቲ ቁም ነገር ናታ ወይ ድማ እቲ ክብረት ናታሲ ክፀቕጦስ ሕልና ይፈቕደለይኒ ፍቱውትን ክብርትን እያ ብዛዕባኣ ፅቡቕ እየ ዝፈልጣ ምክንያቱ እቲ ፅቡቕ ናታ ንሳ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ከንሳ ብዘይ ማሕበር ወይ ድማ ብዘይ ሰዓብቲ ብዘይ ደገፍቲ ምስኣ ዝሰዓዩላ ኤሌሜንቲ ወይ ኢንስትሩሜንት ዘለዎም ናይ ባንድ ንበይናስ ክንዲ ብዙሓት ኮይና ተዓይ ነይራ እሱ ድማ ሳብ ሕጂ ፅቡቕ ሽም ሂብዋ Je hebt een soort briljant idee gehad om ze ook iets te laten zingen, hè? Ja, ik heb ze tijdens het interviewtje gevraagd om wat te zingen. منديلي حريري مساي زوري منديلي حريري مساي زوري تبل تقدر فيه جين نوحيا حجي مستعد مي مستجحمي خان قرب اي سامع عنده ما تمر ندرف بعد حركه من زخاخر يدلي صوم كاني اقاطم سز مصاخون سايتدال خلان تعمل نفع دبص للنبره برتو دمصاس للنبره ني اديس ابا نخنا مصا تجددنا مالتي او وسيدنا هاني مسانا أدريفنا ديسكو جرنالا أبو عبد السلام بتاعنا عبي وتأت عبي معنا ترغيبة تدرف تاتاوين صبوا أبو حزبي تقبلنا ترغيبه هو أنا مثلا حد يجلس تاخوين مثلك تزدبلنا ناس هاي تنقر مستول درد تاخوينا حد يبغى تعمر عن غير مو حجي أفتمرعة بتقول لا يعمر بتعمي خاب قد صرنا ولا على خول مس دمقه حنت سبيتي كم حساب زار كوينو توقرع مالتي مسوقرعت هايتو دما يمصر ود حرير تبل مو ساخ عين توقرع مالتي كومو دما ካልኦት ምሳና خبرو توقعنا مثال اصل تيدروس تبال اساون كومو توقرع تودق ورو نحناس تطويل مالتي ግን ካልእ ትኩእዎ ካልእ ሰበይቲ مسوقرعت مالتي እና ከምዚ ዓይነት ስምዒታት ኣለዋ ቁርብ ናይ ዛር ዓይነት ኣብቲ ሙዚቃ ኩሉ ሻዕ ሙዚቀኛ ደራፋይ ኣብ ናይ ትግርኛ ምሕልፊ ፅቡቅ ጓይላ እንደህልዩ ይረአየና እዩ ይመፀልና እዩ ብኸምኡ እዩ ናይ ፀሃይቱ ለምሳሌ መጀመርያ ፍቅሪ ድብል መጀመርያ ፍቅሪ ላላላላ አይና ምን ተጀመረ ላላላላ አዳምን ሔዋንን ኣብ ዓለም ዝተፈጥረ ላላላላ ካብ ሽዑ ጀሚሩ ናብ ልበይ ሓደረ ከምዚ ብል ነይሩ Nou, dit is bijvoorbeeld een heel bekend liedje wat ze in 1972, geloof ik, in Addis heeft opgenomen. Ze was toen al echt als muzikant
erkend. Want daarvoor speelde ze eigenlijk alleen in de kroegjes, in de achterbuurten. Daar was ze bekend, maar echt onder de gewone publiek. Maar op een gegeven moment was er een man, een gitarist, de Wolderedda, die haar ontdekte dat ze echt gewoon enorm goed was. Iedereen had het ook over haar, dus die haalde haar uit de kroegenwereld ook echt op een groot podium. En toen is hij met deze BN'en, die ook Krar speelde, ze hebben een band gevormd. En toen zijn zij naar Addis gegaan om een single op te nemen. 2 singles eigenlijk. En daar staat A- en B-kant. 4 nummertjes hebben ze opgenomen. En daarvan is dit ook 1 nummer wat hij net gezongen heeft. Dat is een hit geworden. Dat is een hit geworden met Jemria Farid. De eerste liefde. Over Adam en Eva gaat het. En iedereen kent dat nummer. Dat is een van de bekendste. Is dat het nummer wat zij ook voor jou zingt? Jullie zijn naar Parijs gegaan, naar een festival. Ik heb iets gezien dat zij op camera naar jou zingt. Ja, dat zingt ze ook dan. Ja, inderdaad. Maar doe liedje Terwijl mooi. speelt hij gitaar, hè? መጽሐይ ተባረኸ ኣነ ከም ብኣካል ኣይፈልጣኒ ነይሮም ብዙሕ ብደርፋ ይፈልጣ ነይረ ማለት እዩ ብኣካል ዝተላለኸላ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ኣብ 1997 ፌስቲቫል ዝነበረሉ ፌስቲቫል ክሳተፍ ኢለ ኸይደ ኣብኡ ረኺበያ ሰላም ኢለ ናታ ደርፊ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ ሓንቲ ደርፊ ናታ ኸማን ብጣዕሚ ዘድንቓ ድፈትዋን ማለት እዩ እዚኣ በዓል ፈረስ ትብላላታ ጓይላ በዓል ፈረስ በዓል ፈረስ በዓል ፈረስ በዓል ፈረስ ኣኸዛ ኾይኑ እዩ ባሕረስ ላላላይ ላላይ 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 ላላ ንሳውስ ደረፍኪ እንታይ እዩ ከይ ወሲዳት ላይ ከይብለክ ኸሪክ ነትሉ ኣነ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ዝያዳ እሳ ክትደርፋ ምስ ሰማዕኻ እሳ እውን ክትደርፋ ከም ዝኾነ ስለ ዝፈለጥኩ ኣብቲ ሸው ኣይደረፍኳን ማለት ይሽዕኡ ኣብቲ ካልእ ስቴት ናይ ኣሜሪካ ደርፋ ነይረ ኣብኡ ግን ናልባሽ ክትኩሪ ትኽእል ትኸውን ወይን ገለ ስምዒታት ክሓድራ ኽእል እዩ ብዝብል እታ ደርፊ ሽዑ ሳኸላ ኣይደረፍኳን ኣነ ከመይ ጥራሕ እዩ ደርፍታታ ብሓፈሻ ናታ ደርፍታት ኣነ ብጣዕሚ እየ ዘድንቆ ብፍላይ ኣብ ናታ ድምፂ ምዝ ዘላቶ ዕብየት ናይ ብሓቂ ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ ናታ ደርፊ የድንቓ ኸ እየ ከም ደራፊት ብጣዕሚ ክትደርፍ ርአያ ብኣካል ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ክትደርፍ ከላ ርአያ ብድምፃ ጥራሕ ብቴፕ ካሴት ጥራሕ ዝሰምዖ ነይረ ብኣካል ግን ኣጋጢማትኒ ብጣዕሚ ከዓ
ክገልጻ ይክእልኒ ንዓነ ብዛዕባ ፀሃይቱ ክዛረብ ከለኹ ኣብ ደርፋ ጥራሕ ዘይኮንኩ ዘድንቃስኒ ኣብቲ ኣንጻር ፀላኢ ንቃለሰሉ ነበርና ን30 ዓመት ዝተዓወትናሉ ገድሊ እውን ኣብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ከም ተጋዳሊት ኮይና ትጋደል እያ ነይራ እዚ እውን ክጠቕሶ ዝደሊ ዝዓበየ ኣብ ሃገር ኣብ ደርፊ ጥራሕ ዘይኮነሲ ኣብ ብረታዊ ቃልሲ እውን ዓብይ ኣበርክቶ ከም ዝነበራ ዝፈልጥ ፀሃይቱ በራኺ Heb je ook mensen gevonden die strijdliedjes, die daar mee te maken hadden? Muzikanten? Ja, ik kwam een Isaac Abraham tegen. Die heeft met een hele groep muzikanten is hij met haar aan het front geweest. Dat was kennelijk dus een aparte groep. Ze hoefden ook niet te vechten, maar ze waren er echt voor de muziek. When she came back from Addis, we almost everybody or every friend of hers stayed for her at home, and we started dealing with her as a musician and took her to the stage, and we started playing music together almost all around Asmara as well as Makale someday to Tigray. We went together and we played these musics together with her. All these cassettes now played by her, we played them there in that time, and it was really very beautiful, and we liked Sahaitu as not only like, we almost adore Sahaitu and other vocalists like her, such as Amleset Abai, Ato Berhan Sagid, Tabarrih Tasfahunain, Tagbaru Takhlai. These people were all vocalists in those days, and we loved them and we adored them because they were very little number and they were really dedicated in the profession. And at last, Sahaitu went to the field, to the ELF, and even after we entered to the Sudan, we were together. We worked with her, Barakhat Mangistab, Hadgu Twalde, and me as a history teller. So we made a tour in the eastern Sudan, and we were together with Sahaitu. But after we got back to Khartoum, we were separated because I went to the field again to fight, and they remained in the Sudan, and then they went to exile again. Sahaitu, as I have heard later, arrived in Holland. Barakhat Mangistab returned to Saudi Arabia, and the others, I don't know. Hadgu is here today, therefore this was the situation which happened at last. This is what I know about Sahaitu, and I only not like her. Once again I repeat it, I adore her because she's one of our greatest, fantastic vocalists, and she has contributed to the national question as all her comrades in the field as well as in the town as all vocalists. So she's got a great history in the armed struggle of the Eritrean Revolution. Haile Selassie, sinds 1916 keizer van Ethiopië, dat samen met Eritrea een Italiaanse kolonie was. Alleenheerser tot 1935. Dan valt Mussolini Ethiopië binnen en stelt beide landen onder Italiaans gezag. Chaitu Beraki wordt geboren in 1939.
Na de Tweede Wereldoorlog komt Haile Selassie met steun van de Amerikanen opnieuw aan de macht. En in 1950 beslist de Verenigde Naties dat Eritrea ingelijfd wordt bij Ethiopië. Sinds die dag groeit het verzet. De hongersnood van 1973 wordt Haile Selassie fataal. Hij negeert zijn volk terwijl honderdduizenden sterven. In 1974 grijpen de militairen de macht. In de cafés zingt men over hongersnood en de oneerlijke verdeling van het land. De jonge kapitein Mengistu wordt de nieuwe leider. En al gauw ontpopt hij zich tot dictator en bestrijdt met harde hand en gesteund door Rusland de behoefte aan een zelfstandig Eritrea. De terreur is enorm. De bierhuizen sluiten en niemand durft de straat meer op. Chaitu maakt kennis met het verzet, de ELF. En al gauw sluit ze zich aan bij de onafhankelijkheidsstrijd. In 1978, bij zeer zware aanvallen, raakt Beraki gewond en krijgt een granaatscherf in haar hoofd. Vele van haar medestrijders vluchten. Beraki herstelt in Soedan, keert terug naar het front, vlucht na 1 jaar opnieuw naar Soedan, alwaar zij 10 jaar in een vluchtelingenkamp verblijft, om uiteindelijk in Rotterdam politiek asiel aan te vragen. De oorlog duurt 30 jaar. Er sterven 65.000 mensen en in 1991 wordt Eritrea uiteindelijk zelfstandig. She had a song. Had I been the director of the jail, I would have taken them out all. I would have allowed them to get out of the jail all, because they must be free. It's for the sake of their country that they talked politics or they acted politicians. They are not thieves. They are not criminals that they are in the jail. Therefore, I would have taken them all out of the jail. And her song would be like this, you know. She had a little modernized song like this. This is a song which is sung for the sake of the jailers in the prison, imprisoned by the Ethiopian government. She was very, very dare. She was very brave, and she was talking this in front of anybody. Even if the Ethiopian militants are available, she was talking like this. If they are drunk, she was just slapping them and taking them out. Therefore, she was a very strong woman. And people were saying, you took us out of the city, and where do you want to send us now? The fighters were saying to her like that. We were sent by you to the field from the town, and now we are in the field. Where do you want to take us out? Do you want to send us to Sudan, or do you want to make us fly to Addis to kill all the colonizers? They were telling her like this. People were telling us in general like this, and especially to her, because they remembered what she was saying in Asmara, and they found her in the field again. And she started singing in the field too. What are you going to do? Where are we? You brought us from our homes, and then again you take us, where do you want to send us now? They were saying like this. You know, it was to this degree that she was influencing people. U bent zelf ook in de oorlog geweest, hè? Ja, maar niet alleen muziek. Alleen muziek maken in de oorlog? Ja. Liedjes maken over de oorlog? Ja, achter de asker, achter die... Achter de front? Ja, zingen en dan niet vandaag naar onder van die spelen hier, dan weer dan de andere kant te komen spelen hier. Ja. Maar liedjes gaan wel over dat alle jonge mannen moeten mee.
Om te gaan vechten? De liedje van onder, niet liedje hier, ik. Van onder, andere liedje. Wat is het liedje van onder? Wat is dat? Van onder, Sarawit Naidergi, Semecha Rirai, Johastala Ila, Sawit Kunukrai, Tataratata, Sarawit Dergi Kununkutu, en Seyna Anai, Mida, Tohoi Mida. Dit is een liedje van politiek. Zelf geschreven ook? Of de tekst? Nee, die houses geven hier. Huizen is coupletten. Ja, van de politiek. Die schrijven op de politiek te praten. Ja. Die geven die houses. Dus u kreeg tekst? Ja, ik. Van mensen, van de soldaten? Ja. En dan gingen jullie een liedje maken? Ja. Oké. Ja. Alleen die oorlog met 2 presidenten. Niet goed. Van mij, ik weet het niet wel van Ethiopië. Alleen salam goed. Ja. Salam, begrijpen salam? Salam. Ja, salam. Alle 2 salam goed. Het is echt zo'n oorlog tussen de machthebbers en niet tussen mensen. Onder Eritrea salam goed. Hier salam goed. Ja. In Rotterdam ook? Ja, in Rotterdam ook. Salam goed. Ja. Hey Terry, de ontmoeting met Tjatou Beraki heeft je ook in een soort, tenminste dat geldt nu al voor mij, in een soort subcultuur gebracht waarvan ik amper wist dat die bestond. Namelijk heel veel Eritreërs zijn onder ons in Rotterdam. En jullie zijn natuurlijk, jij met Emma, je vrouw, jullie zijn heel vaak mee geweest naar dat soort feesten. Hoe is die gemeenschap? Kun je er iets over vertellen? Ja, ze zijn echt heel authentiek en maar ook heel sociaal ten opzichte van heel veel dingen. Het gaat heel veel over muziek en eten en sociaal. Maar als je daar komt, dan zie je toch weer allemaal dingen die je nog nooit gezien hebt. Dat manier van dansen en dat manier van... Dat is interessant. Ja. Maar ik vind het gek dat dat zo zichzelf blijft, gewoon ook in Holland. Sometimes